Limburgse testdagen zijn een initiatief van de KNWU in samenwerking met Limburg Cycling. Bedoeld om nieuwelingen wat meer te geven dan de wedstrijden die er al zijn en training van de club. Het zijn 3 dagen waarin we de jongeren van alles leren op het gebied van training. Maar daarnaast ook van hoe kan ik een betere renner worden en hoe kan ik steeds meer mijn grenzen gaan verleggen. Het zijn zware trainingen deze dagen, maar het is wel heel gezellig. Het is vooral ook heel leerzaam. Zojuist hebben we 3 keer de Kamerrieg beklommen. Ja, en dat was nieuw voor mij, maar het was wel heel leuk om te doen en heel zwaar. Want normaal in de wedstrijd dan fiets je wel samen, maar dan kom je niet echt te weten wie ze zijn en zo. En ja, nu leer je elkaar wel echt goed kennen.